Ondanks de herwaardering van de leerkrachten eind mei in orde is gekomen, zijn ze toch niet tevreden met het resultaat. Eigenlijk zijn ze er niet over te spreken, zegt de voorzitter van de Bond van Leerkrachten en de Alliantie van Leerkrachten in Suriname, Wilho Valies. Na aftrek van onder meer de belastingen blijft er netto nauwelijks wat over. De onderwijzers zijn dus nauwelijks erop vooruit gegaan, legt Valies uit op een vanmiddag gehouden persconferentie. Volgens hem hadden veel leerkrachten het idee dat als de herwaardering in place zou zijn, zij niet meer hoefden te hosselen. Echter kwamen ze er bedrogen vanaf, geef Valies aan. De realiteit was anders. Gegeven het zeer progressief belastingssysteem en de inhoudingen van andere zaken zoals SZF, AOV, pensioenen, pensioenpremie, noem maar op, dat de inhouding van dat soort zaken heeft geresulteerd in een inkomen, een vrij laag netto inkomen, wat men eigenlijk niet had verwacht. Immers, men is uitgegaan van de uitspraken van de regering dat, dat ze eigenlijk vanaf het moment dat die herwaardering in place is, dat ze dan niet meer hoefden te hosselen. Een deel van de leerkrachten is er niet op vooruit gegaan. Echter is dat het grootste deel van de groep, zegt Valies. Hij geeft verder aan dat er gestreefd moet worden naar evenwichtige verhoudingen, want nu heeft maar een klein deel van de leerkrachten profijt aan de herwaardering. Je moet, hoe je draait of keert, evenwichtige verhoudingen realiseren. En daarnaast zeggen we ook, en dat is steeds gebleken, wanneer het gaat om werknemers, de rokoman, die altijd het moet ontgelden, wanneer het gaat om belastingen. Als we de afgelopen jaren, eigenlijk zeker zo'n 20 jaar in oogenschouw nemen, dan blijkt steeds dat de werknemers eigenlijk het grootste deel aan belastingen moeten betalen. Het grootste deel komt uit de portemonnee van de werknemer. Dus en daarom zeggen wij, in de afgelopen periode is men niet meegegaan met de gewijzigde omstandigheden. Er zijn nog steeds verouderde wetten wanneer het gaat om onze belastingwetgeving. En het is zaak dat daarin verandering komt. Want we blijven maar klagen. En als we merken van als er wordt zoveel geld van ons ingehouden. En wat doet men met onze belastinggelden? Is het voor ons duidelijk waar de gelden naartoe gaan? Wordt het op een verantwoorde manier besteed? Eigenlijk hebben we daar geen zicht op. En aan de andere kant heb je een parlement dat toezicht zou moeten houden. Als dat op een rechtmatige manier plaatsvindt. Alles is voor ons zo dubieus, zo onduidelijk, niet transparant. En er worden allerlei maatregelen getroffen. En steeds moeten de werknemers het moeten ondergaan. Wilho Valies, voorzitter van de Bond van Leraren en Alliantie van Leerkrachten in Suriname. Ondanks de herwaardering van de leerkrachten eind mei in orde is gekomen, zijn ze toch niet tevreden met het resultaat.